Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe vlog op mijn kanaal. In 2024 ben ik verhuisd naar Australië en dit is nu mijn tweede week hier. En vandaag gaan we iets superleuks doen. We gaan namelijk een weekendje weg naar Noosa. Dat zit 2 uur boven Brisbane aan het strand. En we hebben dat weekendje even weggeboekt omdat we hier toch merkten dat we echt super veel aan het regelen waren. Alleen maar dingen aan het regelen. En er is hier een enorm groot festival ook in de stad. En daar wilden we eigenlijk niet in zitten. Maar wilden gewoon even lekker rustig weg. Dus we gaan nu naar Noosa. Dat ligt aan het strand. En bij een heel goed groot park met allemaal leuke rivieren. Dus we gaan daar lekker strandwandelingen maken. Naar het strand, zwemmen. Nou ja, lekker zonnen, lekker genieten. Dus dat gaan we doen. En ik heb er heel veel zin in. Ik ben ook heel benieuwd hoe het huisje is wat mijn moeder heeft geboekt. Dus ja, ik ga het zien. Ik heb net al mijn koffer ingepakt. En mijn grote ruimbagagekoffer die staat even tijdelijk bij vrienden. Want het is gewoon niet chill om die koffers continu te verplaatsen. En ze passen niet allemaal in één auto. Dus dan moet je 2 keer 2 uur rijden. Dat was toch niet ons ding. Dus ze staan nu even in de garage bij vrienden van ons. En dan gaan we nu gewoon alleen met de handbagagekoffers. Dus ik ga dit huisje wel missen. Het was echt een super fijn huisje. En ze hadden echt een super fijn bed. Waar ik lekker in sliep. Maar ik heb ook wel zin in iets nieuws. Daarnaast heb ik nog een ander goed nieuwtje. We hebben namelijk gehoord dat we bij het tweede huis en het 5e huis en het 4e huis mogen, die mogen hebben, zeg maar. Dus nu hebben we juist keuzestress. In plaats van dat we eerst dachten, nou, we krijgen misschien niet eens een keuze. Want we worden overal afgewezen wellicht. Omdat er gewoon zoveel mensen op afkwamen, hebben we nu gewoon 3 keuzes. We moeten nu echt even gaan bedenken welk huis we kiezen. En dan laat ik dat natuurlijk zien in een andere vlog. Dus ja, welkom in de vlog naar Noosa. We zijn dus aangekomen in Noosa en ik had net de house tour al laten zien. En ik heb deze kamer uiteindelijk echt super leuk. Ik zal hem even goed laten zien. Lekker bed. Daar ligt mijn koffer. Leuke schilderijen. Televisie die ik niet ga gebruiken. En ik had me even omgekleed, dus dit is mijn outfit. En ik heb mijn bikini al aan, want we gaan zo even lekker naar het strand. Dus ik heb er echt super veel zin in. En het is echt een super mooi huisje, dus dat is echt super leuk. En we gaan hier echt lekker even vakantie vieren. Dus daar heb ik heel veel zin in. We waren trouwens net eerst even een drankje doen bij een hele leuke boothuis. Had ik even lekker een koffertje gehaald, want de Airbnb was nog niet klaar, dus ik moest nog even wachten. Dus toen gingen we maar even een beetje lekker een drankje doen en gewoon even lekker chillen. En zagen we ook nog echt super vet van die enorme pelikanen, echt allemaal bij elkaar op zo'n pier. Echt super vet. Dus ja.
Nou, we zijn heerlijk op het strand. Het zonnetje schijnt. Het is druk. De zee is lekker. Het zand is wit en mooi. Het is gewoon even één groot paradijsje. We hadden net even lunch gehaald bij de 7-Eleven heel snel. Omdat ze niet veel willen eten. Want ze eten hier s'avonds vroeg. Dus we hadden even een soort van broodjes. En een slushy. Heel goedkoop was die. Heel grappig. Dus ik had lekker grape, orange en raspberry. Dus dat was echt super lekker. En nu gaan we heerlijk even genieten. Hallo allemaal, ik ben net terug van het strand en heb even lekker afgespoeld. En we hadden alvast vanmorgen wat boodschapjes gedaan. En we gaan zo lekker uit eten. Het was echt heerlijk op het strand, de zon scheen. Het was echt heerlijk, ik had nog even een kleine strandwandeling gemaakt. Niet heel ver, maar morgen gaan we wel een hele mooie wandeling doen naar een paar soort van grotten en van die natural pools. Dus dat is echt super vet, daar heb ik echt heel veel zin in. En ik heb me nu net omgekleed. Ik heb dit topje aan van de Zara en een leuke broek. Ik zal zo nog even in de spiegel laten zien. En dan gaan we zo lekker op zoek naar een restaurantje om even lekker uit eten te gaan. En dan gaan we morgen op tijd op, want we willen zoveel mogelijk leuke dingen doen hier. En ik merk gewoon echt dat het ritme hier ook lekker vroeg ligt. Dus dan gaan we toch een beetje mee. Dus we willen eigenlijk om 8:30 uit huis weg om leuke dingen te doen. En dan gaan we gewoon weer lekker zwemmen en genieten. En ik heb er gewoon zoveel zin in. Ik had dit gewoon echt nodig. Ik ben eigenlijk op examenreis geweest naar Split. Dat was mijn laatste echte vakantie. Ik heb daarna in de zomervakantie alleen maar gewerkt. En met vrienden afgesproken zijn niet op vakantie geweest. En toen had ik zeker in september hadden we gewoon voor mijn gevoel bijna elke dag wel iets. En we hadden heel veel afscheidsetentjes. Heel veel afscheidsdingen. Ik moest nog werken erbij. Dus gewoon veel dingen regelen nog. En nu de eerste 2 weken hier hebben we ook alleen maar dingen geregeld. En was er eigenlijk elke dag wel iets. Mijn moeder had zelfs gewoon een huis geboekt met zwembad. En daar hebben we niet veel aangelegd. Dus ik had deze vakantie gewoon echt even nodig. Dus ik ben er heel erg blij mee. En dankbaar voor dat we dit even kunnen doen. En dan heb ik daarnaast nog goed nieuws gekregen. Het 6e huis heeft ook goedkeuring gekregen. Dus we hebben nu 4 huizen om uit te kiezen. En we gaan dus ook even een keuze maken. En we gaan bij 2 nog een keer kijken volgende week. En daarna maken we een beslissing. Dus dat laat ik jullie ook zeker weten. En dan komt er nog, als ik erin ga, natuurlijk een house tour, IKEA vlog. Er komen allemaal nieuwe vlogjes ervan online. Dus als je dat wil zien, dan moet je lekker blijven kijken. Dus ja, ik heb zin in dit hele weekend. Een hele goede morgen. Het is nu bijna 7:30 en ik heb me net even omgekleed. En best vroeg op, omdat we ook vroeg weg willen. Want we willen hier gewoon zoveel mogelijk van de zon genieten. En die gaat wel gewoon om 4, 4:30 gewoon echt onder. En dat is gewoon best wel jammer. En gisteren waren we dus bij een heel leuk tentje eten. Piccolino heet het. En er was helemaal live muziek. En ik had echt een hele lekkere pasta carbonara. En ik was er zo blij mee. Want ik crave dat echt gewoon al 2 weken gewoon. Goede pasta carbonara. Dus hij was echt super lekker. En het was heel gezellig. En toen daarna waren we gewoon lekker naar huis gegaan. Had ik nog een theetje gedronken. Toen ging ik ook lekker slapen. En vandaag gaan we dus naar die Fairy Coast van die natural pools. En ik heb er ook heel veel zin in, want het schijnt altijd heel erg mooi te zijn. En het is ongeveer een half uurtje, 40 minuten lopen. Dus we gaan even lekker er naar lopen en dan gaan we kijken hoe het daar is. Ik denk echt super leuk. Dus ik hoop het. Volgens mij kun je er ook gewoon echt zwemmen. Dus dat wordt dan heel erg leuk. En voor de rest gaan we vandaag gewoon lekker het eiland ontdekken. En gewoon, nou ja, het eiland, het land hier, de omgeving verkennen. Het is geen eiland. En ja, dan gaan jullie het allemaal meekrijgen.
ik heb net even lekker gedoucht en al het zand van me afgespoeld. En me even aangekleed met deze broek en dit topje. En leuke sieraden erbij, want we gaan straks lekker uit eten. Bij een tentje dat Bang Bang heet. Het zit in Hastings Street. Dat is een hele leuke straat met allemaal winkeltjes en restaurantjes hier in Noosaville. Dus dat is echt heel erg leuk. We waren er gisteren al langsgekomen, maar toen hadden ze helaas geen plek. Maar vandaag wel. Dus gingen we er vandaag eten. En we hebben lekker, vanochtend hadden we dus die walk gedaan. En er was een deel van de weg was afgesloten, dus we moesten omlopen. Dus ik denk dat we bij elkaar wel 12 kilometer hebben gelopen. Maar ik vond zelf dat het waard was, want er waren echt hele leuke natural pools. En je kon er lekker zwemmen. En het was lekker water. Het water was ook lekker warm, dus ik heb er lekker gezwommen, broodjes gegeten en zo. En het was ook wel eens leuk om wat sportiefs te doen, want ik doe eigenlijk niet zoveel. Dus nu een keer even 11 kilometer lopen was dan natuurlijk weer het uiterste. Maar even lekker sportief doen, dat vond ik wel fijn. En het was echt super mooi. En onderweg hadden we dus dolfijnen nog gezien. Ik weet alleen niet of ik ze nou op film heb gekregen, want het was heel onduidelijk te zien. Maar ik zag ze wel. En we waren nog op zoek naar een koala, want er was zo'n teken dat er koala's konden worden gespoord. Maar die hebben we niet gezien. We hebben wel nog... mijn ouders hebben nog een leguaan gezien die daar door het woud, of nou ja, het National Park kroop. Dus dat was wel heel erg vet. En ja, het water was echt zo mooi. Het was echt prachtig. En het was echt super mooie natuur. Het voelde gewoon letterlijk alsof ik in de jungle liep. Ook al was dat helemaal niet zo. Het was echt heel erg leuk. En het grappige was dus dat je dus langs die trail alleen maar surfers terug zag lopen. Met een surfboard die dan gewoon ergens bij zo'n verlaten strandje lekker gingen surfen met veel golfslag. En toen kwam ik dus op het idee om te kijken of ze hier een soort surfkamp hebben. Zoals wij dat kennen in Nederland. Het lijkt me echt zo vet, want ik wil echt heel graag leren surfen. Dus dat ga ik ook leren. En nou, het was gewoon zo lekker. Nou, toen gingen we dus teruglopen. En toen gingen we even lekker nog wat eten halen bij 7-Eleven. En nu had ik een milkshake. Alleen hier zijn de milkshakes dus anders dan in Nederland. Een milkshake is hier gewoon met melk. En een thick shake is hier de milkshake die wij halen bij de Mac, zeg maar. Of ergens anders. Dus dat was bij ons altijd, dat is bij ons een beetje verwarring. Maar deze was heel erg lekker. Dit was wel volgens mij, dit was een shake. Ja, ik weet niet of het een milkshake was, maar was lekker. Dus dat was heel erg lekker. En toen hebben we daarna ook lekker even 3 uurtjes op het strand gezeten. En gewoon lekker gezond. Ik ben lekker in slaap gevallen. En het was gewoon heerlijk. En ja, ik geniet hier gewoon zo. Dus ja, dat was eigenlijk mijn vlog even. En dan laat ik vanavond natuurlijk weer het eten zien. Nou, we zijn dus nu net terug van het eten. En we hadden echt al heel lekker gegeten. We hadden eend met wel pittige saus. Die bleek dus heel pittig te zijn. En dat was allereerst gerecht. Dus na 2 minuten stond mijn mond natuurlijk in de fik. En kon ik natuurlijk niks meer eten. Echt super fijn. En daarna hadden we nog iets met noedels. Pad siu uit mijn hoofd. Stir-fried pork. En die was dus ook best wel pittig. Dus dat was ook niet grappig. Maar we hadden daarna nog wel lekker veel witte rijst erbij. En we hadden een hele lekkere curry. Het was totaal niet pittig, maar het was echt super lekker. En ze hadden dan ook noedels erbij. Maar die waren zeg maar krokant. Dus krokante noedels erbij. Echt super lekker. En nog groenten. En het was echt heel lekker. Maar we zijn allemaal zo moe van vanochtend van die hike. Ik heb echt helemaal pijnlijke benen. Ik kan gewoon voor mijn gevoel echt niet meer staan op mijn benen. Dus het is echt, nou, ik moet gewoon naar bed. Dus ik ga gewoon lekker slapen. En ik denk ook gewoon dat we moe zijn van de afgelopen maand. En zeker van de afgelopen 2 weken. En ik hoop gewoon dat het komende week gewoon lekker wat rustiger is. En dat we gewoon iets meer chillax kunnen doen. Dus ja, morgen gaan we in ieder geval lekker de hele dag naar het strand. En misschien nog naar wat winkeltjes. Dus dat is ook heel erg leuk. En daar heb ik echt heel veel zin in. En dan gaan we maandagochtend weer naar huis. Dus ja, ik ga zo heerlijk slapen in dit heerlijke bed.
Nou, we zijn nu even weer terug bij het huisje. Op het strand was het namelijk echt zo winderig. Je werd gewoon letterlijk gezandstraat. Je kon gewoon niet zitten. Je moest echt alleen maar liggen. En het waaide gewoon echt heel hard. En er was ook best wel wat bewolking, waardoor het gewoon best wel koud was en zo. Dus dachten we, nou laten we terug gaan naar het huisje. En eerst wilden we richting de rivier, want hier loopt de zee ook over in een rivier. En daar wilden we gaan zitten. Maar toen dachten we dat we dus nog een zwembad hebben bij het huiscomplex waar we in zitten. Dus nu zitten we lekker bij het zwembad. En het heeft een spa, een bubbelbad en een verwarmd zwembad. En het is echt heerlijk. En het is echt super mooi zwembad. Dus nu gaan we even lekker daar lunchen en nog lekker relaxen. En gaan we waarschijnlijk nog einde dag even langs bij de rivier. Ik was even terug bij het huisje, want ik moest even naar het toilet, even wat spulletjes pakken die ik was vergeten. Dus dat ging ik even doen. En voor de rest gaan we nog heerlijk even lekker tannen, want nu is het weer dus weer helemaal opengetrokken. Dus het is weer lekker zonnig, dus we kunnen nog even goed de zon meepakken en lekker bruin worden. Dat is wel heel erg lekker. En dan gaan we dus straks nog misschien even naar de rivier. Dus dat is echt heel erg leuk. Dus ja. Nou, we zijn lekker net terug van het zwembad en ik heb even lekker gedoucht. En ik loop nu even lekker in mijn chill outfit, want vanavond blijven we lekker hier bij het huisje. Want we willen gewoon even lekker nog thuis eten en we gaan heel heerlijk tortillas met kip eten. Echt super lekker. Mijn vader gaat nog heel even naar de supermarkt, want we zijn wat dingetjes vergeten. En wij gaan ondertussen gewoon lekker chillen. En ik ben nu een superleuk boek aan het lezen. Het is de allereerste keer dat ik aan het lezen ben deze vakantie. Dus dat vind ik heel goed van mezelf. Nou, je kan me niet zien, want het is hier al pikken donker. Maar wij gaan nog even lekker een ijsje ergens halen. Het wordt hier zo rond 6 uur donker, dus het is echt pitch black. Maar wij gaan nog even lekker een ijsje halen. En daar hebben we heel erg zin in. Dit is eigenlijk pas, volgens mij is het 8 uur, dus het valt echt behoorlijk mee. Maar we gaan nog even een rondje lopen, ijsje halen en gewoon even nog lekker laatste avondje leuke dingen doen. Nou, het is alweer maandagochtend. Ik ben nog een beetje moe, maar ik was vanochtend echt heel vroeg wakker. En toen heb ik even mijn koffer en mijn tas ingepakt en de tafel gedekt en met mijn net heerlijk nog even buiten ontbeten. Maar het is vandaag, zoals je kan zien, niet ontzettend mooi weer. Dus eigenlijk de perfecte dag om weg te gaan. Dus dat is eigenlijk wel top. En we pakken nu nog even de spullen in. Dan gaan we om 10 uur het huisje uit. En dan gaan we naar nog even toeren waarschijnlijk langs de andere stranden die hier in de buurt zijn. En dan gaan we zo langzaam weer afzakken naar Brisbane.